Dan hebben we nog een bericht over de Verenigde Staten. Die zeggen dat Curaçao voortgang maakt in de strijd tegen mensenhandel. Curaçao is in het jaarlijkse Trafficking in Persons Report van de Amerikaanse regering opgewaardeerd van de Tier 2 watchlist naar Tier 2. Dat betekent dat het eiland meer inspanningen levert tegen mensenhandel, maar nog altijd niet volledig voldoet aan de internationale minimumnormen. Maar we zijn dus af van de Tier 2 watchlijst en zijn in deze tweede categorie. De eerste, Tier 1, is de hoogste categorie. Deze landen doen volledig al hun taken aan de internationale minimumnormen en bescherming van de slachtoffers. Tier 2, daar horen landen bij die nog niet alles op orde hebben, maar wel serieuze inspanningen leveren. En daarmee krijgt Curaçao toch de waardering voor de strijd tegen mensenhandel die verder gevoerd wordt en die volgens de regering ook een belangrijke strijd is. De regering die heeft een bredere strategie, dat is in 2024 opgesteld en ze willen uiteindelijk toewerken naar de Tier 1 status. Het beleid van de Curaçaose regering richt zich op preventie van mensenhandel, vroegtijdige herkenning en ondersteuning